Wil je naar Egypte gaan? Ja, ik wil met de SSS. Ik doe mijn best. Ja. S is serieus, S is een mes. Nou een mes, maar ik pak wel een mes. Ik steek iemand neer, ik weet niet wat her. Want ik ben een soldaat, ik weet wat ik ken. Nou de S, want ik begin met een S, mijn naam begint met een S, Egypte best. Nou Egypte, maar Egypte is een ster. Want ik ben een ster, want de S serieus. Had die potten serieus, want ik ben mee. Ik begin met een S. Ik begin weer met een S. Want ik ben naar de Egypte gaan met de vrouwen dansen, want ik ben met de dansen bijgen dansen met de dansen voor mij. Het is alleen voor mij, maar de tijd is de Egypte, tijd Marokkaanse vrouwen in de tijd, Marokkaanse dansen. Nou we dansen, want ik moet dansen, laten we dansen. Dat is sexy als we dansen, want ik ben een danser, want de vrouwen dansen sexy. Want ik ben altijd wel sexy. Ik ben een sexy man, want ik ben sexy. Want ik ben sexy, want ik dans toch sexy. Want ik ben een sexy met daar. Dan willen de dames allemaal nog op mij. Want ik ben een danser bij danseressen. Want ze willen lessen, maar ze moeten mij les leren. Moet niet naar school, want ze geven mij nog les. Want ze leven mij met mijn les. Ze geven mij les, ze geven mij les. Ze geven mij een mes, want ik zeg een Marokkaan neer die mij iets gedaan. Ze pakt mijn vrouw af, woela. Ik ben ook een Marokkaan, ik ben een Jamaicaan. Twee keer ben ik hetzelfde van een mannensoort. Ik ben persoon, weet niet wat ik zo, want ik kan na enkele dag naar zo. Weet niet wat ik zo, weet niet wat ik blow, weet niet wat ik zo, maar ze daarom met de show. Weet niet met de band, maar je bent met de pa. Want ik ben een S, want ik begin met een S. Want ik ben mijn best, want ik doe met toch mijn best. Want ik doe mijn best, want ik begin met een S. Want ik ben het best, maar ik doe met de fles. Wanneer we leeg, want ik doe met mijn best. Tegen mijn hoofd, in mijn hoofd, of naar een laag, in mijn laag. Neem mijn dag, weet niet wat de maag, zitten, weet niet wat de blaag, maar ik heb een plaag kloppen, maar laag kloppen, maar ik ga even laag kloppen, en laag praten, en laag later gaan we praten, later gaan we haten, later gaan we praten, later gaan we haten, later in Egypte, laat hij maar praten. Zo danseressen, ze willen dansen voor mij lessen. Doe thuisonderwijs, dat is mijn eigen onderwijs. Ze weet niet wat ik ben wijs. Ben wijs in hoe, wat ik doe, wat de mensen doen. Yo, dit is goed aan het gaan. Heb je dat nooit gezien in Egypte?